heel goeie jong en welkom bij Friesland Kiest. Want dat maken we Nijweken weer aan, kiezen. Om erachter te komen wat we eigenlijk stemmen maar te Nijweken, hebben we 6 Kamerleden en kandidaat-Kamerleden uit Friesland. En die zullen debatteren hoe zaken die jou en mij omgaan hier in Friesland. De Friese economie, de krimp op het platteland. In het eerste blokje staan 3 politici hier achter de spreekgestoelten. Dat binnen Lut Jacobi van de Partij van de Arbeid. In de midden Magda Bernsen van D66 en aan de andere kant Anja Haga van de ChristenUnie. Dan bidden we zelfs ook nog 3 andere politici en die reageren vanaf de toog naar dit eerste debat. En daar staat collega Andries Bakker. Ja, die staan te popelen bij die toog. Het binnen Sander de Rauwe van het CDA, Jos van der Horst van de SP en Aukje de Vries van de VVD. Ja, dat is dadelijk. Als eerste zullen we het hebben over de invloed die het Friesland alles net heeft in politiek Den Haag. Friesen binnen maar goed voor 6 van de 150 zitten in de Tweede Kamer. Friesland is dan ook geen factor van belang. Listloekers liekers Rutte en Wilders komen net naar noordelijke listloekersdebatten. Dat vertaalt hem ook in de Tweede Kamer. Er wordt kwalijk praat over Friesland en het noorden. Wat doen die Kamerleden eens voor u? Oftewel, Friesland dochter net daar in Den Haag. Een heldere stelling, denk ik, voor Lut Jacobi. Al een periode in die Tweede Kamer voor de Partij van de Arbeid. Friesland heeft eigenlijk niks in te brengen in politiek Den Haag. Daar moest men wel op rekenen dat voor zover de Friesen in Den Haag zitten. Daar binnen maar 6 in de Tweede Kamer. Precies, maar dat die de burger bovenop zetten voor als het gaat om de Friese zaken. Bijvoorbeeld voor Jilt van Wetsers. Ik heb met Annabel Lucas van de VVD. Auron hier echt. Nou, burger, alles uit de kost. Job Atsma erbij. Om uiteindelijk die 90 miljoen voor elkaar te krijgen. Alles wat del komt uit het kabinet en uit Den Haag. Die zei, zat het bij Wetsers gaat, zo mat het. En als het dan op Jilt aankomt, dan gaat het dus net zo. Maar als er echt op aankomt, dan ben wij ook wel weer zo handig dat wij het zou alles op alles zetten dat we uiteindelijk een motie die daarop aan te pas komen moest, wel voor elkaar krijgen. Ja, ja. Dus. We hebben goed voor Saar zitten, mevrouw Hagen van de ChristenUnie in de Tweede Kamer. We zitten Saar Friese Kamerleden. Nou is zij nog van een grote partij, je bent van een mini-partij, 4 zitten in de Tweede Kamer. Je kan nog helemaal niks van elkaar box uit de raasters komen. Absoluut. Wij moeten gewoon maar hele volle Friesen in die Kamer komen. Want in Den Haag has het idee dat weer het ophoudt voorbij Utrecht. Dus we moeten juist maar zo volle mogelijk Friesen erheen, zodat we maaien waar dat Friese lood laten jaren. Dus je bent er maar eens dat Friesland eigenlijk niks in de malken te brokken Op dit moment denk ik te meer, want de stelling is in Den Haag has er niks met Friesland. En dat is volgens mij ook weer. Ja. Want als het bijvoorbeeld over de ziekenhuizen, dan wordt het makkelijk zijn. Ach, je kan wel ziekenhuis sluiten. Ja, in Amsterdam is dat makkelijk, maar in Friesland had dat enorme gevolgen. Dus dat maar we maaien maar voor strijden dat in Friesland, ja, daar hebben we uw eigen regio, uw eigen meesken, daar maar voorop komen. En ik denk dat dat lood sterker kan dan dat nota is. Het is eigenlijk een buffet van onvermogen, mevrouw Berns. Zij zei eigenlijk van de Friese Kamerleden hebben we nou net zo volle van moeten drinken. Nou, dat zei ik net, dat zei ik net. Nee, dat maar ken in elk geval een stuk beter. Wat heb je lezen? Maar je zit wel een liedspunt zien. Ja, maar ik jammer van Berns. Net heel dom, maar de Haag te krijgen. D66 eventjes, Oké, sorry. Wat Ik dacht dat we reageren mochten. Wat heb je nou net van me gekregen? Nou, volgens mij hebben we wel zeker wat in de melk te brokkelen in Den Haag. Voor Friesland? Voor Friesland ook. Neem eens wat. Ik noem bijvoorbeeld 4 Friesland, want ik blijf even bij mijn eigen portefeuille. Dat is een prachtige organisatie in Friesland. Hulpverleningsinstantie van Frali. Precies, voor slachtoffers van mensenhandel, loverboys, eerwraak en de vrouwenopvang. Met een hele gespecialiseerde therapeutische opvang. Wat heb je er als politiek ontdeel? Want die organisatie die natuurlijk al veel langer. Die was er veel langer, maar die zich nu echt aan het ontwikkelen als een hele specialistische opvang. Eén van de 2 in Nederland. Nee, niet alleen aan mij, maar ik breng het wel over het voetlicht in Den Haag. En ik zeg tegen de minister, daar moet u op bezoek gaan. Dan kunt u zien hoe belangrijk het is dat zo'n opvangorganisatie er gespecialiseerd is. Ja. Dus we brengen wel degelijk Friesland over het voetlicht. En ik wil nog 1 ding dan toch opmerken. We zijn hier vanavond met 4 vrouwen. Dat is vrijwel uniek in elk politiek debat in Nederland. Ja, dus ik zou zeggen, daar doet Friesland in ieder geval wel zijn best voor. Ja, maar dat wordt Friesland daar beter van, want dat is natuurlijk even het punt. Ja. Nou, is een Friese vrouw in de politiek beter dan een Friese man in de politiek? Wat ik belangrijk vind is dat wij als Friese kandidaten elkaar dus opzoeken en ervoor zorgen. Ik zorg ervoor dat Stientje van Veldhoven in mijn fractie
heel goed weet wat er in Friesland aan de hand is. En zij maakt heel vaak een bondje met Lutz. En in die zin kunnen we dus wel degelijk wat betekenen. Ja, dat heeft dus eigenlijk niks meer met die partijen te maken. Het is ook nou op jouw stem of op jouw stem. Het is een stem voor Friesland. Ik denk dat het heel erg te maken had, maar dat wij weten wat je speelt. Dus je moet je echt helemaal deerverrotten om meer helpende werkbezitters te wezen. Mooie statenleden, mooie rietsleden, maar alle mensen die je werkje en wijnen. Dat zou je dus heel makkelijk vinden kennen. En even nog via Friesland, voor de Dokkum, voor de Sionsberg te spreken. Die mensen die nemen contact met ons op en dan gaat het via petities. We helpen hen dan de street om te gaan en alles op alles te zetten. En ze krijgen wel wat voor elkaar, maar de verhaal zit zo in elkaar in Nederland. Dat het heel Haag stinken is. Maar als we dan hier in Den Haag de street omgaan, dan winnen we vaak wel. Ja. Omdat Ik op we de dat maar heel heel peer. apart vinden. Ja, maar in Den Haag is het lood te min. Dat is het probleem. Dus wij moeten maar meer Friesen naar Den Haag, zodat we dat lood sterker En dan van welke partij, dat maakt het net zo vol uit. Nou, de ChristenUnie is natuurlijk wel een belangrijke partij erbij. Dat is duidelijk. Ik verbaas me er al een beetje over. Mevrouw Benson, maar je doet het wel maar in de waard. Dat is mij... Alleen nog als ChristenUnie kennen wij het ook net, maar Lutz kent het ook net alleen nog via de PvdA. Je maakt het maaien wat dan? Nee. Ja, de kleur van de jurk al maai. Dus nee, want je zou maai maken. dat is koraalrood. Dat is een naaie kleur. Ja, dat heb ik alweer. Mevrouw Benson, eventjes, ben je al een Fries Kamerlid of ben je een Kamerlid uit Friesland? Ja, ik vind zelf dat ik een Fries Kamerlid ben. Maar vaak de omroep maakt daar nog wel een subtiel verschil in. Je bent een Kamerlid uit Friesland. Nou, het is net alleen de omroep. Ik lees een interview met jou in een krant. Bij die vraag ik steld waard. En toen kwam je eigenlijk met het antwoord: ik ben een Kamerlid uit Friesland. Ja, zo word ik altijd betiteld. En daar doet de omroep trouwens erg aan mee. Maar je bent dus net, wat ben je dan van jezelf? Ik vind dat ik een Fries Kamerlid ben. Ik woon hier, ik behartig de belangen mede voor Friesland. Dus ik ben een Fries Kamerlid. Ja. Mevrouw Hagen, had Johannes in de keer komen en het Susanna kennen natuurlijk, hè? Lid van het vooral net uitsluiten. Wat zal het eerste wezen wat je over Friesland van elkaar bezieken te krijgen? Dat er meer en snellere treinen naar Friesland komen te rijden, want die afstand is 4 te groot. Als je nou bij Den Haag wel is het alsof je Keulen naar Parijs gaat, want je maakt door Amersfoort, het is een wereldreis. Dus die treinen die moeten sneller rijden, 200 km per uur. Ik zou zeggen, pak de auto. Ja, dat is echt een goed idee. Maar het is natuurlijk belachelijk dat Friesland geen goede OV-verbinding had. En daar moet echt wat om gebeuren. Daar had ik me ook al heel hut van maken de rond de periode in de steden. Hebben de partij en de andere partij dat lezen litten? Nee, die zijn wel actief mee, maar net genoeg. Want als just wat de minister van Vervoer Schulz, wat hij voor plan had met de NS van Friesland, dan is dat dramatisch. Dan wil zij eigenlijk maar 2 boemeltjes aan naar Jout. Nou, gelukkig gaan we via de Friese Steert van we krijgen dat het fjouwertrein worden. Maar wij moeten er bovenop zitten. Het is eigenlijk belachelijk dat de provincie een mooi betelje moet aan eigenlijk een strop om de nek van de Nederlandse spoorwegen. Dat als we net zo miljoen mooi betellen, dat zij dan net die extra voorziening doen. Ik vind in het totale vervoer, als iets echt weer gebeuren moet, is dat de oorhitte weer volle meer op de zee krijgt. En dan, daarna, is het traject nog steeds. Maar wat ik krijg een groot probleem is, als ik in Holwert woon, dat hij net goed vervoer heeft van de dorpen naar de grotere plakken, maar de voorzienings. Ja, dus net alleen de provincie in en uit, maar het verzendingenniveau, als het niet om het vervieren in Friesland. Wat doet de D66? Wat ben je voorstellen wat dat niet? Wat wil je ook van elkaar krijgen, mevrouw Benson? Nou, wij vinden in ieder geval dat vanuit de dorpen er altijd goed vervoer moet zijn. Dus busvervoer op maat, bijvoorbeeld als kinderen naar een andere plaats naar school moeten, dat daar dan wel goed vervoer voor geregeld wordt. Want dat is nou eenmaal noodzakelijk als je een geografisch gebied hebt wat redelijk dun bebouwd is. Ja, dan zul je daar andere oplossingen moeten bedenken. En ik zou heel blij zijn met meer spoorverbindingen naar de Randstad. Want het is inderdaad, ik doe er vaak net zo lang over dan wanneer je vanuit Den Haag naar Parijs gaat. Maar daar gaat het in principe niet in allereerste instantie om. Ik vind de bereikbaarheid van de dorpen, zeker ook met het oog op de krimp, en de kinderen die naar school moeten, daar moeten we de prioriteit leggen. Ik prul onderling net vol een verschil in opvatting als het gaat om dit soort zaken, dat het gaat om die Friese invloed in politiek Den Haag. Nou ja, je moet er dat maaien waarvan we krijgen. Maar wij zijn als ChristenUnie bijvoorbeeld ook heel specifiek de Lietse Squalen in Friesland. Ben heel belangrijk dat die open blijven, want die zijn belangrijk voor de leefbaarheid. Dus daar stellen wij 150 miljoen extra beschikbaar om die Lietse Squalen open te houden. Dat is wel echt iets wat wij als ChristenUnie doen en wat ik de andere partijen nog net zeggen. Ja. Dus daar zitten er echt wel verschillen in. Ik denk dat de verschillen vooral, we kijken het nog wel ook in, maar de verschillen vooral zitten in wat is het economisch principe, waarmee het oplossen wordt.
Wij zitten wel heel erg op het tour, het programma, maar dat de marktwerking helemaal weer omgedrukt worden moet. Zowel in de woningbouw, bij de woningbouwcoöperatie, zowel in de zorg, maar ook bij het openbaar vervoer. Als je hoe bijvoorbeeld bij het openbaar vervoer de busaanbestedingen gaan, we uiteindelijk maar 1 of 2 de aanbieders binnen, dan kan ik geen marktwerking meer nemen. Ik denk van absoluut, provincie, pak het zelf weer om. Dan hebben we dat gesoord met de gewoon, het een hele pot heel te zitten. We zullen eens even Denk je vooral de discussie. Ja. We zullen eens even zien hoe er aan de toog hier achter me op reageerd wordt. Andries Bakker. Ja, de regio die telt net mooi. Den Haag doet eigenlijk te min van Friesland. Nou, Sander de Rauwe is ik een Kamerlid dat al even mooi draait in Den Haag. Doet Den Haag te min van Friesland, vind je ook? Doch je te min? Nou, ik vind als je Kamerlid bent voor Friesland en ik voel mij Fries Kamerlid, ik voel mij trots Fries Kamerlid, dan moet je absoluut aan de bel trekken in Den Haag. Maar ik ben niet negatief. Ik heb denk ik ook de afgelopen jaren kunnen laten zien dat je echt het verschil kan maken. Met extra geld bijvoorbeeld voor infrastructuur. Of bijvoorbeeld de extra spoorverbinding die nu vanaf 2013 naar Leeuwarden gaat komen. Of de Afsluitdijk of Krimp. Ik vind echt als je als Kamerlid in staat bent om naar Den Haag te gaan. Dan moet je het verhaal vanuit Friesland meenemen. En je moet ze er ook gewoon inkoppen. Nou, dat lukt. Ik hoef binnen de partij daar niet voor te knokken. Het CDA is een regiopartij. En het gaat me eigenlijk best af. En ik ben gewoon trots op Friesland. En dat draag ik graag uit. Het is dankzij jou als Fries Kamerlid Safir Kamer die verbinding. Je moet het altijd samen doen. Maar ik merk wel, of het nou ging om bijvoorbeeld het experiment om het alcoholslot naar Friesland te halen. Of inderdaad een extra trein naar Leeuwarden. Of extra infrastructuur omdat Melanie Schultz van de VVD niks aan de regio's wilde doen. Dan moet je het wel zelf doen. En ik vind ook, je moet doorzettingsvermogen hebben en lef. Nou, en ik doe daar graag weer aan mee vanaf volgende week. Dus Friesland, zeg het maar. Ik ben er klaar voor. Ik heb kunnen laten zien wat ik doe. En binnen het CDA is er ook heel veel ruimte voor. Is duidelijk. Jos van der Horst van de SP. Doch de Friese Kamerleden te min van Friesland? Nou, ik wil wel even reageren op de stelling, want ik vind de stelling wel een heel erg hoog Calimero-gehalte hebben. En ik vind dat we als Friesland en Friesen in Friesland gewoon best wel trots mogen zijn op Friesland. En dat we niet direct moeten zeggen van ja, hallo, ze doen niks voor ons. Want als je volksvertegenwoordiger bent, dan zit je er voor het hele volk. En dan ga je de buurten en de straten op. En dat doe je dat voor de mensen. De regio en Friesland zijn net een factor van belang eigenlijk. Nou, ik vind je doet het voor de mensen in de straten, in de buurten. En daar doe je het voor. Dat is nou ik al zo, of maakt dat meer, vind je? Nou, als je bij de SP bent, dan is dat gewoon gewoonte. Ja. Je bent al op een straat, zeg je. Ja, maar zeker. Ja, dus dat in Den Haag goed genoeg, ik? Ja, vind ik wel. Ja. Dus het heel onbelangrijk telt de regio mooi. En al onze Kamerleden die doen daaraan mee. En ik bedoel maar, als je het hebt over Kamerleden die alleen maar in de Kamer zitten, nou, die zitten niet bij ons. Aukie de Vries van de VVD. Matten Friese Kamerleden hun meer voorstaan op het Frieske en dus ik meer dan voor de provincie? Nou, ik denk dat de meeste Kamerleden dat al wel duggen en dat merk je gewoon. Ik zit nu in de steden en dan kun je heel makkelijk die verbinding lezen maar de Friese Kamerleden. En dan kun je dingen voor elkaar krijgen. En ik denk dat dat gewoon wichtig is. Maar we met elkaar net druut vechten om maar zonder elkaar. Want we moeten toch te jaren doen om wat voor elkaar te boksen in Den Haag. Toch in alle debatten komt de regio net echt aan bod. Wat maakt er nevens jou barren van Friesland in de komende 4 jaar hier? Nou ja, wat wij wel heel wichtig vinden, dat is bereikbaarheid. Dat er gewoon nog wel in investeerd wordt. Er zijn toch nog wel een aantal kniepunten, ik in Friesland. En dat die in elk geval op agenda komen te staan. En dan kies ik zien als de regio voorfinancieren kiest. Bijvoorbeeld in Ausluitdijk of bij de A6, het Kasterien aquaduct. Dus dat is wichtig om die daarvoor in te zetten. Duidelijk, dank u wel. Ja, je zorgt naar Friesland Kiest, het Frieske verkiezingsdebat met 6 vertegenwoordigers van politieke partijen, 3 Kamerleden en 3 kandidaat-Kamerleden. Het komende debat gaat nu over een zaak die in de campagne misschien wel het allerbelangrijkste onderwerp is. En wij vertalen dat vanzelfs naar Friesland, de economie. Leerkrachten, politiemeesters en bouwvakkers. Ze gaan massaal de Ausluitdijk om Nederland op te bouwen. Maar nu gaat het economisch min. Bouwvakkers schrapen terug bijenwaar en busken staan stil. Transport- en bouwbedrijven vallen om. Metaalbedrijven zitten in de problemen, kantoorpanden zijn leeg en de werkleers rint op. De economie zit je stil en is dreig onder praat te krijgen. Den Haag moet meer dwan om de Friese economie onder praat te houden. Ja, dat mag dus ook gebeuren om de Friese economie onder gang te houden. Jos van der Horst van de SP, doch Den Haag daar op dat vlak wel nog? Dat doet Den Haag sowieso niet op dit moment voor de economie. Want wat er nu op dit moment gebeurt is alleen maar bezuinigingen en nog eens een keer bezuinigen. En dat stimuleert de economie bepaald niet. En wat er volgens de SP moet gebeuren is
dat er flink geïnvesteerd moet worden in de economie, zowel in Nederland als in Friesland. En daar moeten wij de banen weer naar voren zien te halen. Daar moeten wij de bouwvakkers weer mee aan het werk zien te krijgen. Kortom, eerst investeren en dan eens een keer kijken naar de staatskas. Investeren, ja. Aukje de Vries van de VVD. Zoit van der Hast van de SP. Hoe dan? Nou, En dan mag moet het? ik investeren. Absoluut, dat wil de VVD op infrastructuur, veiligheid en onderwijs. Maar dan moest ik de orde op zaken stellen of het om de staatsfinanciën gaat. Want op dit moment betalen wij 10 miljard aan rente. En dat is zo'n beetje hetzelfde als wat wij aan het basisonderwijs uitgaan. Dus daar kies ik een hele soort oren goede dingen voor doen. En ik denk dat het wichtig is dat er een goed beleid komt, is, maar die economie weer omzwengelijk in. En ik denk dat de VVD daar een heel goed plan voor heeft. Ik de meeste baan maar creëert. Het riep de won maar bemoeien. Nou, ik vind dat sowieso maar de economie, want dat zijn natuurlijk de basisvoorwaarden voor. Maar het is net zo dat zeg maar, de oerhiet de baan creëert. Dat moet het bedrijfsleven doen. Die moest rond te bieden, die moest goed faciliteren, die moeten het doen. En dan vind ik dat de VVD het beste plan heeft, want die heeft de meeste baan. En de SP kost het de meeste baan. Die zit te popelen om daarop te reageren. Ja, want ik beide. Want ik hoor het verhaal van de SP die zegt we moeten investeren met geld wat er niet is. En het resultaat van het SP-programma is heel veel werkloosheid. Het CDA kiest zo'n programma met investeren, maar ook met banengroei. Maar ik heb ook wel kritiek op de VVD. Want ik zie dat zij met ons zorgen voor meer banen, maar dat bij de VVD ten koste gaat van de onderkant van de samenleving. En dat vind ik onacceptabel en slaat ook meer terug op Friesland. Dus zeg ik ook tegen de VVD, we kunnen elkaar de hand schudden als het gaat om meer werkgelegenheid. Daarin verschillen we van de linkse partijen. Maar wat het CDA betreft niet ten koste van de onderkant van de samenleving. Ik wel een beetje een raar verhaal. Dat vind ik wel een beetje een raar verhaal, want als het om de Cape Crack gaat, dan ben de SP en de VVD volgens zin volle beter dan dat het CDA is. Dus dan denk ik, vind ik dat wel een beetje een vreemd verhaal. Maar dit is geen raar verhaal, want dit was juist de uitkomst van de onafhankelijke rekenmeesters. Die zeggen tegen VVD en CDA in tegenstelling tot de partijen aan de linkerkant, er komt echt werkgelegenheid bij. Dat is nodig voor Friesland, voor Friesland. Maar daar kwam ook heel duidelijk uit dat juist de mensen met een laag inkomen, mensen in de zorg, erop achteruit gaan. Als ik dan premier Rutte zie zwaaien met €1000, dan weten we waar het vandaan komt. En dan zeg ik als CDA, dat is niet ons verhaal, daar kiezen wij niet voor. Meneer De Rauwe, het is flauwekul wat u daar beweert. Het CPB heeft juist berekend dat de SP de meeste banen creëert tot 2017. Op de korte termijn, ja maar goed, maar het CPB... Nee, laat me nou even uitpraten. Het CPB berekent over tot 2040 inderdaad dat de SP minder banen heeft. Maar aan de andere kant is het wel zo dat het wel banen zijn die ertoe doen. Dat het banen zijn in deeltijd. Hè, dus er zijn meer mensen aan het werk. Terwijl bij de andere partijen, bijvoorbeeld bij de VVD, dat daar meer pulpbanen in zitten. Er zitten bijna 500.000 banen tussen het plan van u en dat van de VVD. En ook het CDA doet het redelijk goed wat dat betreft. En het zijn normale banen. Er is een groot verschil tussen het verdelen van inkomen en werk. En tegen de tijd dat het 2040 is, elementen bijnemend. hebben wij werk en inkomen Je zit in Friesland, maar de Friese economie. Als je 1000 banen verlengen, heeft dat een grotere impact als dat het Biggelix in de Rouwenestad is. Maar we hebben het nu, meneer De Rauwe heeft het over 2040. Ik bedoel, wij willen nu werk. En tot 2017 hebben wij banen. Het punt is dat het CDA zorgt voor echte banen, voor structurele groei. En bij de SP kiezen ze ervoor om de begroting op te laten lopen, om met de portemonnee van anderen geld uit te geven. En dat is korte termijn. Maar de stelling gaat ook over Friesland. Ik ben ervan overtuigd dat als we landelijk zorgen voor meer banen, dat Friesland daar voordeel bij heeft. Maar we kunnen ook voor de Friese samenleving dingen doen. Ik ben op de tandemtour, was bijvoorbeeld in het beeld. Daar willen ze samen met het lokale onderwijs, met ondernemers, zorgen dat je goede aansluiting krijgt op de lokale markt. Nou, dat zijn echt wel dingen, misschien in een kleine markt, misschien in een niche, maar voor ons wel van belang om daar ook geld voor vrij te maken. Maar toch spelen er zaken, Jo zit in de tweede keer, maar Jo maakt dat dichtbij mooi. Van Friesland ben er toch een soort problemen. Heel veel mensen in de bouwsector, in de transportsector die hun baan mogelijk kwijtraken. We hebben Tialf, we hebben de Vleerbasis. Maar het gaat er om, hè? Dat ik het er Den Haag genoeg. Ja, maar het gaat er om dat de regio hele goede plannen heeft. Dan neemt ze krijgen Tialf. Dan denk ik, daar hebben we zo lang maar om wrakselen en diën. Dat ik denk van, er moet echt een goede plan en dan moet je ondersluiten bij wat het Riek ik wil. En dan kiest gewoon ik wat goed doen voor de regio. Maar moet het Riek ik zeggen van, nou wij vinden het belangrijk dat die werkgelegenheid niet in het Noord bloot Biggelix
Wij Ja, moeten Maar ik dat is vind ook een beetje het Calimero denken, hè? Nee. Precies. En mevrouw de Vries die haalt nu weer een groot project aan. Kijk, en daarin verschillen wij dan ook weer van elkaar. Want wij zeggen juist van je moet nou juist het MKB, wat hier in Friesland heel sterk vertegenwoordigd is en waar eigenlijk de hele Friese economie op drijft, die moet je stimuleren. En daar moet je mee aan het werk gaan. Hoe doe je dat dan? Maar Hoe word je dat dan wel? Nou, dat is gewoon heel simpel. De MKB moet gewoon veel meer gefaciliteerd worden. Er moet dat is voor- ook er- heel- er- heel voor- veel er- verhaal, nee, hè? laat me nou eens even tussen. dan wil ik het ook uitleggen. Kijk, Heel even nog. bijvoorbeeld, er moet een nationale investeringsbank komen waarbij zeg maar de MKB gewoon goed ondersteunt en waarbij noodlijdende bedrijven Maar als je, ook als je in de de MKB wilt ondersteunen... U bent wel de partij De die Rauwe de eerst lasten even voor van het het CDA. Eerst de bedrijfsleven het Rauwe. zwaarst verhoogt. ja, en u bent de partij die de lasten voor Even stil. Eerst even Sander de Rauw van het CDA. Juist als je het MKB wil ondersteunen, moet je niet doen, vind ik, wat de SP voorstelt. Lastenverzwaring voor ondernemers, extra regels. Nee, Je moet ze juist de ruimte geven. Wij moeten ook Nee. duidelijk aangeven dat MKB de ruimte moet hebben. ja, Daar dan moet je ligt de ook een kans. BTW verhogen. Dat helpt. De BTW verhogen is een maatregel waar iets tegenover staat, namelijk ook loonsverlaging. Je wordt het net in je smoesje Biden. Loonsverlaging? Loonsverlaging? Bijvoorbeeld in de eerste schijf Kom op, gaan we zeg. niet de loonsverlaging, maar de belastingverlaging op lonen. Dat Oh. staat er tegenover. Dank u wel. Goed voor de correctie. Maar tegenover de BTW-verhoging, die niet leuk is, die ook niemand wil, maar helaas noodzakelijk is omdat we niet kunnen potverteren, staat ook dat we de lonen aan de onderkant verlagen, zodat je arbeid weer aantrekkelijk maakt. En daarin verschilt het CDA van de SP. Ja. Even rond naar de stelling. De stelling is van Den Haag moet meer bemoeien met de economie in Friesland om die op peil te houden en nog weer beter te maken. We zitten maar in Friesland wat toch de verkoop van nu een heel soort yield in reserve heeft, meer dan 1 miljard. Zit je net, mevrouw de Vries, je zit in provinciale steden. Ja. Provincie, maak je dat eerst lekker zelf op en klap je dan pas onder bij Den Haag? Daarom ben wij ook net voor een extra poeder yield voor de regio. Want er is hier een heel soort yield. Het waardfonds, dat krijgt decentraliseerd is vanuit het Rijk. We nog yielden vanuit het RSP-pakket vanuit de Zuiderzeelijn. Nou, dan neemt Serse krijg ik al een hele grote pot maar yield. Het gaat gewoon om goede plannen. Net alleen nog maar bij praten, maar ik dwaan. Wat zit je erop, de Rauwe? Ja, daar ben ik mee eens. Je moet ook voor echte werkgelegenheid zorgen. We moeten ervoor zorgen dat we nationaal de boel weer draaiende krijgen. Dan heeft Friesland er ook voordeel bij. En tegelijkertijd zeg ik, ook in Friesland zijn kansen. Als het gaat om bijvoorbeeld uit het beeld. Maar ook als het gaat om de Harlingerhaven. Meer samenwerking. Ook daar kunnen we werk creëren met elkaar. We moeten het samen doen. Werkgevers, werknemers. Als overheid moeten we ook zorgen dat het MKB weer aan de slag kan. En vergeet ook niet onze boeren, onze veeteelt, onze landbouw. Ook daar verdienen wij veel geld. En daar moet gewoon ruimte voor zijn. Dan kunnen ze zelf ook heel veel. En die steun kunnen ze vanuit Friesland wat mij betreft krijgen en verdienen. Nog even van der Horst. Nog even hoe het Friesland zelf net genoeg yield. Moet ze dat eerst op, Mats? Jo zit ik in provinciale steden. Jo steen als fractievoorzitter zelfs. Voor de SP op nummer 50 op de landelijke kandidaatlist van de SP. Dus misschien ik 2 petten. Kijk, dat Maar- is... Wat Friesland het yield eerst op, Mats? Nou ja, goed, als je het over de NUON-gelden hebben, dat is geld van ons allemaal. Ik bedoel, tot slotverrekening was de NUON een overheidsbedrijf. Wat mij betreft kopen we ook het ook gelijk weer terug. Maar het moet gewoon zo zijn dat al het geld wat beschikbaar is en geïnvesteerd kan worden in economie, om dat allemaal weer aan te zwengelen, om ook die koopkracht weer omhoog te krijgen, dat moet gebruikt worden. En dat moet goed gebruikt worden. En dat met name met ondersteuning voor het MKB. Ja, MKB ben je open toe, maar ik heb nog net niet. Moet Friesland dan eerst, ik zeg ze van, of moet ook Den Haag zeggen, Friesland maakt je dat miljard dan eerst op? Of zeg je al van, niet noodzakelijk. Nee. Wij hebben landelijk hebben wij 3 miljard gereserveerd om die economie op te krikken. Door allerlei projecten naar voren te halen op het gebied van infrastructuur, onderwijs enzovoort. En daar gaan wij voor als SP. Kwarte vraag nog. Joel was bekend dat ik de provincie Groningen nog heel tijd net het spoor tussen de Ronenstad en Groningen ophoudt. De bereikbaarheid, waar krijg ik al zijn, dat is heel belangrijk, ik voor economie in Friesland. Heel kwart via alle treinen, ik ging op een richtje op te beginnen bij Elke de Vries. Maar Friesland toch dat spoor onlissen. Nou, net de lijn van Grijns naar Drachten en Heerenveen. Want, en ik denk dat de Grijns, ja, de steden in Friesland het besluit al naam. Dat willen we net. Maar moet je ziek dan net zeggen van, als Tweede Kamer, als ik dus, wij moeten dit toch op. Nee, want het weer een hele grote wens van de regio zelf. En als de regio zelf zei van jongens, dat willen wij net meer. Dan vind ik net dat het Rieke zeg maar moet bemoeien en zeggen van jongens, dat moet per se Dus de provincie wil het net? Ja.
De Rauwe? Nou, ik geloof in draagvlak van onderop. Dus als provincies zelf zeggen we doen het niet, ja, dan is het ook voor mij moeilijke lobbyen. Ik heb heel graag dat we samen optrekken, want dan ben ik ook succesvol in Den Haag. Dus als de provincie zelf aangeeft we doen het niet, vind ik dat wel jammer. Want ik vind het wel een structuurversterkende maatregel op de lange termijn. Maar misschien dan niet de komende jaren. Dan gaan we eerst wel andere dingen doen. En dan komen we daarna wel weer eens terug bij die spoorlijn. Maar uiteindelijk zou die best wel eens ooit kunnen komen. Maar misschien nu eerst even niet. Jas van der Horst van de SP nog? Nou, de SP vindt gewoon dat een rendabele buslijn gewoon niet vervangen mag worden door een onrendabele spoorlijn. Dus ja goed, wij blijven gewoon tegen dat spoor. Helder. Nou, we hebben het jerken over de economische ontwikkeling van Friesland binnen SP, CDA en VVD. Zitten net alle twee op in je lijn en dan druk ik me richting SP en aan de ene kant en CDA, VVD aan de andere kant wat eufemistisch uit misschien. We zullen even jaren hoe het bij de toog is. Ja, de toog, die zit direct de popelin aan je Haga. De stelling wie inderdaad, Den Haag met volle meer van om de Friese economie onder praat te houden. Ja, dat klopt. Dat moet ik zeker gebeuren. De ChristenUnie zei tegen ondernemers, die mag stimuleren. Ondernemen maar je lonen, want ondernemers maakt je banen. Dus wij zeggen als we ondernemers winst maatje, mag dat ik net belesten. Ze moeten dat yield kunnen broeken om te innoveren. En dan moet ik meer yield vanuit het Riek naar Friesland om te innoveren. Regionale stimulering. Ja, nou, regionale hotspots voor innovatie. Dat je snel gaat naar Eindhoven, dan moet ik naar Friesland. En daarbij zijn ze 10.000 extra banen. Voor meeste gezeltrajecten ben dat in de zorg, in de techniek. Dat mensen opgeleid worden door iemand die al ervaring had en die ter plekke het werk leert. Dus we zeggen zowel ondernemen stimuleren en 10.000 extra banen in de bouw, techniek en zorg. Zo, dat tikt lekker hoor. Mevrouw Benson, je bent de Partij van Innovatie. Nou, het ChristenUnie hier met al het gas voor de voet en waaimeer natuurlijk. Maar vind jullie nog wat een taaijekje willen? Is het inderdaad zo dat Den Haag volle meer wat om die noordelijke Friese economie te stimuleren? Nou, ik denk dat Den Haag alleen maar kan faciliteren. En dat het niet zo is dat de overheid geld gaat pompen in een economie. Dus het is belangrijk. Nou, dat is in het verliezen wel heel vaak gebeurd. Ja, met stimuleringsfondsen bijvoorbeeld. Maar er ligt hier nog heel veel geld op de plank. Het werd net al genoemd. Maar kunnen we dat met de stilhouden? Nee, dat moeten we helemaal niet stilhouden. Er moeten nou eens goede plannen komen die uitgevoerd worden. En die geven absoluut een boost aan de economie in Friesland. Dat geld is niet bedoeld om op de plank te blijven liggen. Maar als u het heeft... Nou, je loopt er wel leuk rente van die miljard natuurlijk. Ja, maar het geld moet toch rollen om de economie weer aan de gang te krijgen. Ja, weet je dat eigenlijk de provinciale oerhiedekambitie, dat hield maar lezen bloot, dat er eigenlijk niks mag dienen wordt? Nou ja, er is nogal een kritisch rekenkamerrapport gekomen. Dus ik denk dat de Staten zich dat wel mogen aantrekken. Maar ik vind ook verder dat als je het hebt over economische stimulering, dat echt die woningmarkt vlot getrokken moet worden. En daar zul je dus wel als Rijksoverheid behoorlijke stimuleringen in kunnen geven. Wil je er al wat voorstellen, Noordien? Nou, ik niet, want ik heb niet de woningbouwportefeuille. Maar ik weet, mijn partij heeft dat zeker gedaan. Dus makkelijker starterslening, de overdrachtsbelasting niet voor starters. Dat zijn maatregelen die kunnen helpen om de woningmarkt weer vlot te trekken. En daar zullen alle bouwbedrijven in Friesland dan hun voordeel mee kunnen doen. Ja, Vastevier zit er nog binnen natuurlijk. Er ben heel soort op een flesgong. Laten we daar eerlijk in wezen. Mevrouw Jacobi. De Partij van de Arbeid is natuurlijk altijd een partij die het graag yield stekken wil in de economie, in de Friese economie. Dat gebeurt net zo vreselijk vol op het ogenblik. Hè? Nee, wat er heel wichtig is, het is een en verhaal. Natuurlijk. Maar die woningmarkt is een heel essentiële. Dus voorstel is om daar maar te beginnen met een dorps- en stadsvernieuwingsfonds. Om die zaak los te trekken. Er zit voor u in de begroting 100 miljoen in. En op termijn moet dat helemaal terugkomen van stukjes af van de hypotheekrente uittrek in zo'n fonds stoppen. Bij toch de woningmarkt sinds maar weer op gang komt. En dus ik de coöperatie zou vreselijk volle yield hebben? Ja, die moet ik zeker een stuk van hun eigen vermogen daarin maken. We hebben voor allianties op dat terrein. We hebben Oerhit en we hebben coöperaties met elkaar dit probleem oplossen. Wat heel belangrijk is, houden net zo botte hoen, dus de innovatie. Nou, het is al een keer voorbij komen. Ja, maar nee, dat wordt net zo concreet. Nee. Als je naar wettentechnologie, als je naar biogas, hier verderop bij de bureaucratie naar bosmezaten van afvalstoffen, we naar groenstoffen brengen. We hebben een hele interessante ontwikkeling. Wij boeren een tweede inkomstenbron uit kennen. En er moet in ieder geval uit Den Haag een langdurig programma komen, een investeringsprogramma, waarbij de meesten, de ondernemers, ik echt zeker weten van dat is de richting waar Nederland nationaal die kant op gaat. En dus zou je als Partij van de Arbeid keer met het van mij zien? Absoluut. Dit ik soms naar juist zelfs in Grijns zijn. Wij zijn bereid op onderdeel van het programma op on te posten als we met elkaar de meerderheid niet maken. We hebben de eerste komende 20 jaar ik echt op onjaar gekend. Dat willen ondernemers ik graag. Ja. Een groen akkoord is wat dat betreft lang net genoeg. Oké, dank u wel dames.
Ja, want Saf hier dit eerste jeluren van Friesland kiest. Aastendrekt ben we er weer rond met 2 nieuwe thema's, Erik. Ja, want dan zullen de 6 Kamerleden en kandidaat-Kamerleden debatteren over zaken die hier ons al jaar omgaan. Dan gaat het ook krimp. Maar dan gaat het ook over de vraag, kan de provincie als bestuurslaag net volle beter opdoekt worden? Nou, is heel dadelijk, hè? Fantastisch.